zeiden altijd, er is sport voor meisjes en sport voor jongens. Ze zeiden altijd, waarom geen ballet? Je hebt er het lichaam voor. Ze zeiden altijd, doe zo voort als je catchersbenen wil. Ze zeiden altijd, je gaat je pijn doen, het is meer iets voor jongens. Ze zeiden altijd, als meisje moet je kiezen, topsport of kinderen. Ze zeiden altijd, tegelijk studeren en sporten, dat is toch niks voor een meisje. Maar ze zeiden nooit dat sporten voor een meisje ook vechten is tegen vooroordelen. Waarschijnlijk is het dat wat ons verenigt. En van ons een team maakt dat elk obstakel kan overwinnen.